Het voelde als bevrijding. Het juk van de kerk eindelijk kwijt. Maar kijk, wie zwemt al in dat badwater dat we weggooien? De enige de zin kan geven aan ons geploeter. Kijk toch eten, door het putje. En daar is ze dan, geboren, nummer 10 in de rij. Cognac en sigaren, vandaag is iedereen blij. Ja, daar is ze dan, verdorie, natuurlijk schoon, maar toch, wie zeg ik dat? Wij kriegen even dit vrij kroonpakket toch ook weer extra zorg erbij. Maar vandaag schijnt de zon en morgen zien we wel weer. Veel geluk met de kleine, kijk hem eens lachen door, alweer met een mee. We zitten in ons gooikamer, de plastic boog van de steur. En ook nou zien we weer met vuur het zuidblauw van de rook. Ooms en tantes, neven en nichten, Fien en Harry van een neven. Nogmaals proost, lang leven het leven. Maar stoer is de rouw. En de kraamzorg maar rennen, beschuut met muskus. En nou ook weer, u richt de bel door alweer. Een stijgsperenvlaai namens de Vivo. En gefeliciteerd. Gewone mensen. Dan moeten we het zelf uitzoeken. Nooit nemens meer antwoorden. Wat moeten we weer, dit van ons? Moet je zelf weten. Maar hij weet het niet. Dit van ons.